We hebben hier de Hallucinator van Gebro, dan de crimineel goed vuurwerk, de Excultor 2.0 en de DC Beam. Aan elkaar doorverbonden. En als hij goed gaat, is het dus 75 schoten. Zwaar vuurwerk. Gaan we even proberen. En de DC Beam aan elkaar doorverbonden. En als hij goed gaat, is het dus 75 schoten. Zwaar vuurwerk. Gaan we even proberen. Oké. Even snel een beetje knippen en plakken? Nee joh, hij toch niet? Zeker weten. Ja, maar ja. Dat is ons werk, heel lastig. En dit is dan al die dikke tubes. Hij is mooi afgegaan. Hier gaan we 75 schoten, 3 keer rond 500 gram. Ben benieuwd! Fucking lekker, hard! Dit is mooi vuurwerk, hè? Zo lekker, man. Hoppa! Lekker! Ah!